En dat is dan een haven, hè? Oh. Dan zie ik je Kees van de vloggende bestemming op. Nou, jij leidt er in ieder geval net. Dus op naar de volgende. Ja. Nou, een kreetboordje. Ja. Leuk die Sjors naar je op paard. Ja. Zelfs Kees kan op paard. Nou, Ik is val dat gruwelijk door de wand volgens mij. is gewoon naar haven. Is nou een plakje vrij. Zijn we nou de camper verplaatst of net? Oh, dit is de kinderdijk. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen en met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen en met joggen. We hebben alles in de Dordrecht. Daar ben we. En dan wel bij de haven. Nou, we staan net echt bij de haven. We staan nou op het parkeerterrein bij de haven. Want de haven is daar en dat is vol. Ja, daar kroept natuurlijk iedereen heen. Dus, maar daar kon ik dagelijks zo'n meestal voor. Dus als er morgen een plakje is, dan school we even een plakje op naar buiten. Het is Jelwe Fjouwen en we pakken de fiets nemen. We nemen de stad in. Even Dort bezien. Wat is dit? Ja. Leuk hoor. En dat is dan de haven, hè? Oh. Dan zie ik je Kees van de vloggende bestemming op. Kees in Theo. Nou, jij leidt er in ieder geval net. Dus op naar de volgende. Nou, ik ben er een wist van. Ik ben ook bij de goeie.
moest gewoon zo'n ding los erachter heen je maar om te varen. Nou, dat dat net heel strak en snel hoeft of zo. Ja. Kan best wel storen bij. Wat hier de gratis. Nou, een kreefbootje. Prachtig, en echt een mooi valsbootje. Ja. Nou, we gaan voen, hoe dan ook. We gaan meet en greet, want hier dan hè. Ik denk dat hier het veel bijzonderder voen hier dan. Maar dat is best wel arrogant, zeg. Nou, maar ja, waar had nou de kans om mij op paard te praten? Nou, let maar. Hoe dan ook, een leuk hamertje. Inderdaad, een leuk hamertje. En we gingen net dachten dat we hem nog zien doen, maar... waar staat daar in de vierde? Ja, dat is hem. Kees van de vloggende bestemming. Dat is echt wel heel mooi. Ja, bliksem, die laat mooi spel. Ja. Ga je even op de vlog zetten, Kees? Ja, wel goed hè? Ja hoor, dat is goed hoor. Als je op zijn minst wil zwaaien. Nou, doe. Waar kom ik nu op? Op paard. Op wat? Dat is in Friesland. Oh, Friesland. Nou, Ja. ik kom gewoon even naar je toe. Ik kom naar je toe deze zomer. Nou, ik vertelde net, dit wordt geen meet and greet, want hij is er niet, maar hij is er dus wel. Ja, hij is... Kijk, hier staat de VB007. Oh ja. Ja, dat staat er ook nog. Ja. Even benzine gehaald. Dus Ja. ik ben gelijk totaal los. Hoi. Ja. Nou, hallo. Ja, Kees dus. Hoi, ja, Benno. Hallo. Kees. Helemaal uit Friesland overgekomen. Ja. Oh, wat leuk zeg. Ja, zeker. En jullie zijn hier met de camperboot of gewoon... Camper. Ja. Oh, De VB. Oh nee, die bedoel ik anders. Nee, die is van mij hè? Ja. Nou, leuk joh, ja. Dus Ja, ja, bij, weet dat, nou, jachthaven, ik kan er 100.000 keer op komen, nu niet meer. Westergroot, dat was hem. Maar daar staan we wel leuk. Ja. Het is altijd druk daar. Ja. Ja. Ik ben niet op reis nu. Nee, we zitten even tussen... Zet hem uit. Many hours later. Ja. Leuk dat shirt, maar ik ken het voor het autofilm. Nee. Nou, we staan bij Kees, de bekende vlogger natuurlijk. Die kennen mij ja wel, hè, de vloggende bestemming. Leuk die shorts naar je op paard. Ja. Zelfs Kees kan op paard. Nou, Ik is val dat gruwelijk door een band volgens mij. Ik heb wel jaren met Piet Paulusma gewerkt. Paulus Pietsman. Paulus Pietsma. Ja, ja. Goedemorgen. Ja, Goedemorgen. ja. Het barbecue weer. Wij noemden hem altijd Piet Lee. Want hij had nooit gelijk. Ja, Ja, klopt. Ja. Lee. En het was altijd even een graadje of 4 warmer. Ja, precies. Om de kijkers een beetje tevreden te Ja, houden. ja, inderdaad. Nou, Nou, mooi de stootjes naar op paard. En Ja. wij kijken naar de volgende bestemming. tot de volgende bestemming. Ontjen. Tot ziens, jongen. En groet aan Theo en Trixie Ja, doei. en En de hele band. de hele band. Jo. Hoi, hoi. Nou, toch nog een meet and greet. Is net wat? Ja. Yeah. Nee, ik zei wel tegen hem van het is wel raar, want op een gegeven moment als je die boord lezen. En dan is het nou echt hè, dan besteedt er ook niet echt. Nou, Dieter, dat zei zo steen, hè, toevallig. Ja, ik zei hem steen praat je naar haven, maar wat horen bewoners. Ja. Nou, helemaal goed. Laters. Nou, wat een leuke en bijzondere ervaring. Ja, hij besteedt dus echt Kees van de vloggende bestemming. Wij gaan even via het Dordrecht en dan aan zijn toch echt maar weer op naar uw knauwske. Ik zie hier om mijn gezicht dat ik er nog gewoon hoe nijprakkeseer. Hoe bijzonder dat ik het eigenlijk vond. En ja, eigenlijk hoe leuk dat ik het vond. En wat is het een gewone kerel eigenlijk, hè, die Kees. Maar ja, dat ben ik eigenlijk ook. Heel gewoon. We hadden fietsen weer vonden in deze grote stad en gaan weer op naar een parkeerplak. Oftewel, de jachthaven. Werd dus knauws gesteerd. Goedemorgen. Nou ja, goedemorgen. Het is kwartier van 12, het is wat met je.
Maar nog steeds op het camperplakje hier in Dordrecht. En we gingen vreed snipperdag. En dan ben je voor het in de war zat liggen, want ik zei correct in dit. Ik zei ja, daar is onder haven. Is nog een plakje vrij. Zullen we nou de camper verplaatsen of net? Ja, als toen het bos zei ze. Ja, ik zei tegen mijn vriend in nacht. In je nacht? 12 toch? Nee. Oh. Dus het gevolg is in ieder geval, we gaan nog van een nacht vol betalen. Dus ja, dat mag bij de politie net waren vanzelf. Dus die is nog voortdurend naar het gebouw om haar centen maar weer om te eisen. Nou, zal zien dat het lukt. Hoe dan ook, we zullen aan, ze even te fietsen en dan door de biesbos begreep ik. En, mooi waar, erbij in ieder geval. Helemaal goed. Daar is nog een plakje. Dus daar zullen we hem heen bewegen kennen, maar ach, wat is drukte. Laat je wel lekker trouwens. Het toiletgebouw is als je trouw wilt super netjes, hè. Dan weet je dat hoe het algemeen wel varen we natuurlijk in die jachthalers. Maar alweer vrij nee, dus helemaal mooi voor vrouwen en voor man mooi apart. Nou, wij staan in ieder geval hier op het Grutterplein dus. Nou, vooruit. Het is mooi waar. Dus we pakken de fietsen en we gaan de biesbos in. Mooi in Wienvet. Ja, tuurlijk. Als je kussens hebt, pak je over een andere kussens op. We gaan maar even zitten in Wienvet. Dit hadden we wel heel mooi maken. En zeg al lekker uit. Oh, nou dat scheelt. Ja. Mooi uitzicht. En hoe heet het plakje? Skit Buidenberg. Oh. Zo, het is vet van Nederland. Pak ergens aan. Ja. Ik wil heel erg naar Zwiert. Ja. Nou, we geven ons eerst even neer. Goedemiddag. Hallo. Kan ik u belangen? Ik lust wel een Brugse sop. Een Brugse op? Hartstikke. Een heel graag een glas water. Sorry? Een glas water. Een glas water erbij. Ja.
Nou, een drankje en wat eten later zie je weer de woeste golven op. Ja, we maken mij een pontje, maar het waait stevig, hè. We moeten nu fietsen naar beet horen. Nou, we zetten even een eindje terug en hij is zo'n 60 kilometer heen waar je het wil bezoeken. We zien je de camper weer op en de horendijs. Ja, één keer rijden wat we dan doen. Inderdaad, fietsen. We gaan naar Papendrecht. Oh, het politie is ook mooi. Zie je een zwarte verkeerde boord. Die heeft nog heel hard fietsen, man. Hè? Ja, dat hing het erg van. Ik denk, is dat minder fietst. Ja, nou ja. Ik hou van fietsen. Maar oorwaar is juster. Dus truitje doen, vestje aan. En dan gaan we overboord. Net koud, het is net koud, nee. Maar of verklomen. Nou, aan het water even horen en dan kunnen we naar huis fietsen. Een uitzendkraadje. Chef. Nou, we zijn er al aan. Dus door. Is er geen bank zonder me? Ik denk dat ik me wel red. Die zij krijgt, we gaan dan net een moe naar jongen. En zo reden we hier dit paard zien en ben alleen moe. Wow, joh, dat is nou, een stukje stolven. Ja, hoe heet het? Kinderdijk, hè? Dat is toch beroemd? Is dat zo? Jongen, dat zei je dat het bevor. Nou, best wel heel noos rond toe we komen. Koekoek. Denk erom, dame. Nou. Ik weet weer andere dingen. Ja, nou, dit is toch heel beroemd. Kinderdijk, dat is toch een moeder rond de hele boek. Ik ga de andere kant uit. Doei!
en door. Ik kan ik net zonder gaan natuurlijk. Wacht op mij. Wacht op mij. Dit wordt een regenritje. Prachtig. Dat is inderdaad wel leuk. Dat weet ik nou wel. Och, nou wat. Och, even naar de andere kant, maar ik doe. Zet hem maar even uit, denk ik. Many unbearable hours later. Ja, en met deze mooie fietstocht door de Kinderdijk komt ook aan ons weekend weer een einde. We zijn weer bij de jachthaven, de fietsen keer weer achter op een knaus en dan kunnen we weer op naar het hege noorden. We hebben het troffen hier, want bij u thuis wie het waar aardig minder als jaren. We hebben gemiddeld een gratis 21, dus beslist geen klein. Nou, ik zet de fietsen achterop en dan kom maar weer naar huis. Allee, weer bedankt voor het zien en vond je hem dit nou een leuke vlog? Doe dan even een toemkom heen en best een keer abonnee.
Ja, word dan even abonnee. Het is gratis, kost het niks. En waar wit, zullen we hem dan de volgende keer? Want dan ben we weer op paard. Laters. We keer op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je erop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. Een keer op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes. I'm out of here. Okay, see you later, bye bye.